Na 28 jaar is het evenement Bedrijfscontactdagen in Ljouwert stadig uitgegroeid tot de grootste bedrijvenbeurs van ons land. Begon als platform van bedrijven om zichzelf om nieuwe klanten te presenteren. Intussen benamen gemeenten en ook de provincie gebruik van deze succesformule. Een nieuw fenomeen. Ze zien zichzelf ook steeds meer als een ambassadeur voor ondernemers. Dat ze ondernemers helpen ondernemen. Er is meer dan alleen bedrijfsterrein. Hè? Het gaat erom dat je onzichtbaar, maar onmisbaar bent voor je ondernemers. En dat maakt dat er ook heel veel wisselgeld terugkomt. Want dat is wat ondernemers op prijs stellen. Het is een schitterende kans om deze bedrijven te spreken. Maar ook 20 bedrijven die in Orenhallen staan. Dus rond 60 bedrijven uit Zuid-Friesland binnen hier op de beurs. En dat had natuurlijk echt te krijgen met dat wij een stukje kreeft naar Boetenta, je Sjen willen letten, dat wij er nou binnen als het ware gemeente van Friesland met 30.000 arbeidsplakken en met 3.000 bedrijven. Omdat het de eerste keer is, pakt de gemeente Zuidwest-Friesland dit hier extra uit met zo'n 40 stands van ondernemers uit eigen regio. Met een gemeentelijke financiële injectie van €25.000. Doch kiezen een soort ondernemers voor een individuele presentatie. Wij voelen ons een Leeuwardenbedrijf, maar wel met het oog op de rest van Nederland. En zodoende willen we ons ook presenteren. Een van de deelnemers van de eerste uren is advies- en ingenieursbureau Oranje Woud. Een nationaal en internationaal opererend bedrijf met 1500 werknemers. Oranje Woud bestaat het hier 60 jaar en krijgt daarom onder oren provinciale felicitaties van deputaire Schokker. Mensen ontmoeten elkaar, ik kom hier ook bestuurders tegen en je kent elkaar en dat is altijd goed om elkaar te kennen en je belt elkaar. Dat is gewoon het ontmoeten. De bedrijfscontactdagen in Ljouwert door je nog onder mij maand te jong.